Waar je terug Dokkum kuiert, zul wel denken, wat een subs. Maar daar hebben ze een reden voor. Wij hebben een actie voor het goede doel. En wij zijn 24 uur lang wij aan het suppen. Ze zijn met 32, 33 ben. En er zit steeds 10, minimaal 10 op een sub. Dus ze doen het op toerbeurt in estafette vorm. Gewoon ben uit de klas binnen dwaande mijn project voor World Servants. Dus het wie dan ook gauw beslist waar het yield van de subactie heen gaat. Wij zullen een squallen bouwen, kleutersquallen in Ghana. En we moeten die band helpen om een hele mooie dagen met u te maken. En hoe gaat het dat nou, hè? Ja, we zijn nog maar correct van start. We hadden snijden hebben we ons eerste campingdienst gehad. Daar hebben we al €400 mee ophalen. Dus ja, het gaat wel goed nou. Een marathon van 24 uur betekent vanzelfs ook dat er in het juster sub worden zal. Dit smiet vanzelfs een de vraag op hoe dit veilig barren kan. We hebben vergunning gekregen van de gemeente en daarin stond ik in dat wij verlichten wezen moeten dat we op een sub binnen. Dus de verlichting hebben we in lichtgevende hesjes en we hadden er een boord bij. En ze moeten als groep de hele joenen, de hele nacht, maar ook daar met z'n bijnwanden bleven. Dus ze zijn altijd met z'n zien. Zo lang suppen is vanzelfs fysiek actief inspannend. Dags binnen de leerling positief stemt. Het is nog te dwan op dit moment. Nog net zo volle spiervinnen, maar dat is zo vast voor je. Ja, wat maar 24 uur en dat was volhouden tekst. Ik denk dat het steeds zwidder wordt. Maar ja, Maar het is wel leuk tot nota. jawel, het is wel gezellig. Het gaat best wel goed. We gaan al 3-4 rondes dienen en het ziet er best goed belovend uit. Maar ja, het is natuurlijk wel even trots zetten. En ik woon 24 uur lang wel even grote opdracht. Dus zij is nou gaat het inderdaad nog wel hoe verwacht is dat wie we van Jan om al voeren gaat? Ja, nou ja, dan hebben we wel langere periodes steeds meer. Dus dan moeten we 3 uur lang in een groep. Dus dan wordt dat wel sfeerder, maar we zijn wel van plan om dan wat rustig rond te doen. Je hem dan het voor het goede doel, doe haast een shirt jongen van World Surf. Waarom is het zo belangrijk? Nou, het is natuurlijk wel heel belangrijk dat je terug gaat wat er al je op de rest van de wereld gebeurt. En dat is een deel in mij helpen kist eigenlijk. En dat vind ik zelf ook wel heel belangrijk, want we zitten hier wel in mooi Nederland, maar in Afrika gaat het toch een stuk minder. Dus om daar wel echt goed bewust van te worden, dat vind ik wel heel belangrijk. De leerlingen binnen manje te morgen om 8 uur begonnen. Wat betekent dat ze tiertje mee aan het kleren binnen mijn harentocht. Maar of ze daarna voort via naar squallen gaan? Nee, wij zijn morgen de rest van de dag vrij. We zullen morgen een man ontbijten met elkaar. En dan zullen we al in de hoer zijn op bed, denk ik.